Ik ben er wel en tegelijkertijd ook niet. Een interessante toneelspelersparadox. Ah, mijn geluk maakt mij radeloos, zegt de dikke acteur op het pleintje in mijn buurt. Geluk deprimeert mij, herhaalt hij nu met meer nadruk. Rechter wenkbrauw opgetrokken, zwervende komma over een breed voorhoofd. Zijn dwingende oog op mij gericht. Le bonheur est un mythe, inventé par le diable pour nous désespérer. Ik reageer niet. Flaubert, roept hij. U bekend, mag ik hopen, of heb ik iets met plips te maken? Hij kankert en fulmineert tegen de bottenwereld. Tegen de vervluchtiging van het artistieke. Tegen gemakzuchtig succes dat hem irriteert. Allemaal hype. Alles opgeklopt. Recensies bekijkt hij met detail. Verpakking voor aardappelschillen. Pissen naar de maan, zucht hij, al vergeefse moeite. In zijn rechterhand pikt een half opgerookte Havana. Ik zie 6 vingerstompjes. Hij draagt een zwart driedelig pak en een zware overjaarse winterjas. 10 kilogram Engelse kwaliteit, zegt hij, eraan toevoegend dat je een degelijke winterjas hoort door te geven van vader op zoon. Zijn broekspijpen zijn te kort. Sokken hangen als gerimpelde huid over zijn enkels. Speeksel in glijbanen langs zijn rode missionarisbaard. Hij hapt naar lucht en naar emotie. Van Riet, door Van Riet, voor Van Riet, van de schrijver, voor de schrijver, door de schrijver.